Het gaat om schilderijen van de schilders Wouterus Verschuur en Isaac Israëls. De schilderijen zijn in 1999 buurtmaken bij een gewelddadige oorval in Bilthoven. Er waren toen zo'n schilderijen stellen. De zaak zorgde voor een soort opspoor. Ik opsporing verzocht die omdenken van de zaak. Maar 1 dag later staat er plotseling een man in de kamer die er beveelt om vooral rustig te blijven. En tegelijkertijd komt er een tweede dader binnen en die haalt een schilderij van hem. De schilderijen wienen van de mem van Jaap Roel uit Bilthoven. Zijn mem libbert intussen net meer. 4 schilderijen waren in 2012 al weer omvoen. En nu dus ook de laatste 2. Roel is hoe donderen troch het nijs. We zijn daar uitermate verheugd over. Een vorm ook van gerechtigheid die dan overkomt van uiteindelijk diefstal loont niet. Uiteindelijk. Hij vindt het spietig dat zijn mem het net meer mij meidje kent. Het was voor haar een traumatische ervaring. Ze heeft zich daar overheen gezet, maar het bleef een traumatische ervaring. En met name vanwege haar waardering voor deze prachtige schilderijen. Niet zozeer voor haarzelf, maar ze vond het zo ontzettend jammer dat deze schilderijen niet meer door haar gezien konden worden. Ook voor de politie is de vindst een grote verrassing. Het was inderdaad min of meer een toevalstreffer. We waren een zoeking aan het doen in een woning en in een loods. En dat had te maken met een vermoeden van vuurwapenbezit. Dus eigenlijk waren we op zoek naar vuurwapens. Dat hebben we niet aangetroffen, maar we stuitten wel op deze 2 kostbare schilderijen.